Van 9 tot 15 maart is het de Nationale Week zonder vlees. Dat betekent dat we dus eigenlijk een week lang geen vlees meer eten en supermarkten spelen hier mooi op in. Laten we eens even zien in een woord wat zij al hier aanbieden. Wat voor acties heb je in de Albert Heijn voor deze speciale weken? Nou ja, je staat helemaal achter de machine en ik ben er al je vleesvervangers in aanbieding om deze week eigenlijk een beetje te promoten. We zitten steeds wel vaker, hè, de oergang van normaal vlees naar vegetarisch vlees. En waar begint dat eigenlijk mee? Dat begint meestal uit recepten, hè, die diëten en alle andere boeken. En dan staan er gewoon juist direct naar de verkeer. Van de meesten komen erachter van hey, die gehaktballetjes die proeven gewoon echt een gehaktbal. Die hamburger die is nog lekkerder dan een normale hamburger. Hè? En dat is wel een leuke ontwikkeling die is dan juist. Is dit een actie al in een VM of door alle Albert Heijns hier door mij? Alle Albert Heijn door mij, ja. En dat is gewoon landelijk bepaald. Ja. En merk je hem door de oude dagen dat er ook meer mensen vega-producten kopen? Net specifiek dat het vegetarische week is, of vleesvervangerweek. Ik zie net echt een grotere stijging. Ik vind gewoon het verkeer door het algemeen wel. De meesten die oorzaak vleesvervangers kopen, die kopen het nou ook. En ik geloof net dat er een grote stijging in zit, al in specifiek deze weken. Nee. En in het algemeen dan, is er in de oude jaren bijvoorbeeld dat je volle meer van die vleesvervangers wel verkeer? Ja, zeker. Je mag er misschien. We zien eerst 1 meter vleesvervangers. We zitten nu al op 2,5 meter. En dat had natuurlijk te krijgen naar de vraag. Het groeit gewoon, dus dan moeten we daarin mee groeien. Betekent dat je minder gewoon vlees nou inkoopt of is dat hetzelfde? Dat is gewoon hetzelfde, ja. Ja, dit is gewoon een bepaalde doelgroep. Die kopen gewoon, de meesten die kopen gewoon vlees en vegetarisch. Het is een mooie combi eigenlijk. Dus zelf ook de Nationale Week zonder vlees mee? Nou, we hadden toevallig 1 keer in de week eten we een dag zonder vlees. Dus we hebben wel eens een keer een hamburger gewoon van de vega en er weer. Proef het zelf maar eens. Proost, dat is geen verschil.